Vandaag breng ik een bezoek aan landschap De Utrecht bij het Brabantse dorp Esbeek. Want, ja, je zou het niet zeggen hier in die bossen, maar hier is een enorm ven waar gelukkig nog water staat. En in dat ven zijn 14 zwarte ooievaars neergestreken. En die wandelen hier al een hele week rond. Soms zijn het er zelfs 21, zag ik op waarneming.nl. Vandaag dacht ik dat er iets van 14 rondwandelen in het water. Ze zijn aan het fourageren. En zie ze hier lopen met hun zwarte lijven. Die mooie rode snavels, die rode poten. Die lekker afsteken tegen die donkere lijven. Nou, ze staan op grote afstand. En ik sta op de uitkijktoren die vlak voor dat ven staat. De beste tijdstip om die zwarte ooievaars te gaan bekijken is 's ochtends vroeg. Dan maak je kans dat ze vlak onder die toren lopen te fourageren. Later in de ochtend vliegen ze op. En vliegen ze verder dat ven op om daar te gaan fourageren. Ja, het is best een druk land. Hoe het hier wordt veel gefietst en gewandeld. Ik denk dat die vogels dat ook wel weten. En zwarte ooievaars zijn nu eenmaal hele schuwe vogels. Maar ze zijn hier te zien. En vanaf die uitkijktoren, heel goed. Dus ben je in de buurt, even naar hoe heet het hier? Esbeek. Oh ja. Dus ben je in de buurt, dan even naar Esbeek. Even naar Landgoed De Utrecht, die toren op. Waar je trouwens wel een muntje in moet gooien, een euromunt. Soms blokkeert de draaideur. Dan moet je er een tweede munt in gooien. Maar dan heb je dan ook een prachtig uitzicht over dat ven. En over al die vogels die daar fourageren. Maar ze zitten dus ook wel echt helemaal hier vooraan. Ja. Waar zijn die? Links. In het water of vliegend? Ja, nee, ja, die gaat vliegen.